Justitie hield de 2 verdachte malje al in juni hier in beeld naar aanleiding van een melding van de Franse marechaussee. De 2 zonen in een hierde auto vreemdelingen vervieren naar Frankrijk of Nederland. Toch gaat het nog lang worden voordat ze oppakt binnen. Vaker is het zo dat je een groot onderzoek opstart en voordat je ook echt tot opsporing en vervolging kunt overgaan, moet je natuurlijk voldoende bewijzen hebben. Dus dat kan soms even duren. Waar wordt hij van verdacht, die man uit Marsum? De man uit Marsum wordt echt vooral verdacht van betrokkenheid bij die smokkel. We zien eigenlijk de man uit Zaandam meer als een hoofdverdachte en deze man wordt van betrokkenheid verdacht. Met hulp van de gegevens van haar mobiele telefoons binnen de verdachten uiteindelijk aanhouden. Zo werd het signaal van haar telefoons oppikt in de buurt van asielziekencentra. Wat wij vooral hebben gezien is dat de telefoontjes, de mobieltjes van beide verdachten in juni 2014 straalden naar zendmasten in Zaandam en zendmasten in de buurt van een asielzoekerscentrum in Ter Apel. En een dag daarna meldden daar zich 36 Syrische vreemdelingen. Justitie sluit net uit dat er nog meer verdachten in deze mensenhandelszaak oppakt worden.